Dames en heren, leden van de pers, hartelijk dank voor jullie aanwezigheid. Vandaag was een historische dag. We hebben de tweede Koninkrijksconferentie gehouden, conform afspraken die zijn gemaakt, ook tijdens de rondtafelconferentie, dat wij regelmatig Koninkrijksconferenties zouden houden. De eerste is gehouden in Nederland, de tweede is nu hier op Aruba gehouden en de derde wordt gehouden onder voorzitterschap van Curaçao op Curaçao volgend jaar april. Wij kijken terug op een zeer constructieve overleg, maar niet alleen maar constructieve overleg, maar ook een overleg waaruit veel concrete resultaten zijn gekomen en resultaten die ik even met jullie wil delen. Een belangrijk punt voor het Koninkrijk is het cohesie binnen het Koninkrijk. Cohesie wordt nu voornamelijk bepaald door de politieke verhoudingen en de juridische jasje die het Koninkrijk heeft, dat het statuut heet. Daarnaast zijn er allerlei andere relaties op ander niveau, sociaal, maatschappelijk, die ook heel belangrijk zijn voor de basis en ook voor het concept Koninkrijk verder steun te geven in de bevolking van de landen van het Koninkrijk. Nooit eerder is er gedacht om naast een verduidelijking van het statuut, hoe het statuut functioneert, om ook naast overleg over de politieke interpretatie van het statuut en afspraken die wij op politiek niveau maken tussen de landen in het Koninkrijk, om ook heel specifiek te kijken naar of wij niet de relaties die al bestaan als grondslag voor het maatschappelijke verbanden binnen het Koninkrijk, of wij die niet kunnen versterken waar die al bestaan en waar die nog niet bestaan, of we die ook kunnen aanmoedigen en ook heel duidelijk kunnen stimuleren. Vandaag hebben wij afgesproken onder een concreet punt dat alle landen betrokken bij de Koninkrijksconferentie bijzonder aandacht gaan besteden aan het versterken van het cohesie binnen het Koninkrijk met speciaal oog voor de maatschappelijke verbanden tussen de landen. We denken aan veel contact tussen het maatschappelijk middenveld, tussen sociale instellingen, tussen kerken, tussen scholen, tussen sportverenigingen, burgers onderling, tussen de landen in het Caribisch gebied, landen in het Caribisch gebied en Nederland. We zijn ervan overtuigd dat als wij een heel sterke basis zetten, een sterke fundament onder het Koninkrijk, dat ook wanneer het misschien politiek minder makkelijk gaat met het Koninkrijk, dat hebben we ook in het verleden gehad, momenten van veel spanning binnen het Koninkrijk, dat je dan toch voldoende vertrouwen hebt, je hebt voldoende verbindingen die het Koninkrijk bij elkaar houdt en ook de grote doelstelling van het Koninkrijk, een betere levenskwaliteit garanderen voor alle burgers van het Koninkrijk, ook kan garanderen en ook kan zorgen dat wij die meer moeilijke momenten goed kunnen overleven. En ik denk dat dat ook een heel verstandige beslissing is die vandaag genomen is om deze fundament onder het Koninkrijk te gaan versterken. Een andere heel belangrijk punt is de economische samenwerking tussen de landen in het Koninkrijk is benadrukt. Ook de aandacht die we gaan besteden aan de relatie en de handelsrelatie tussen de landen onderling, maar ook de hubfunctie en de gatewayfunctie, het potentieel die daarin zit van de verschillende delen van het Koninkrijk, gaan wij ook extra belichten, met extra zorg kijken hoe we daar meer inhoud aan kunnen geven. Ook de heel specifieke behoeftes van de BES-eilanden om een nieuwe zones te creëren, waardoor ook de import van goederen voor de BES-eilanden goedkoper kan worden en de rol die de andere landen in het Koninkrijk, Sint Maarten, Curaçao en Aruba daarin kunnen spelen in samenwerking met de BES-eilanden is ook vandaag afgesproken. In de wereld is er een duidelijke samenwerking om landen
die klein zijn en die toch staan voor grote uitdagingen, om dat te erkennen. Het zijn de zogenaamde SIDS-landen die ook binnen de United Nations specifiek erkend worden, omdat het kleinschalige samenlevingen zijn die soms geïsoleerd zijn van de grote markten, soms een monocultuur hebben, soms ook weeromstandigheden niet helemaal mee hebben. Zoals wij, eiland als Aruba of Curaçao, waar het toch niet zoveel regent, waar er toch beperkingen zijn in wat wij bijvoorbeeld in de landbouw kunnen doen. De United Nations erkent dat kleine landen met dit soort grote uitdagingen samen met elkaar en andere grote landen moeten werken om een inbedding te creëren, opdat deze landen ook een levenskwaliteit, goede levenskwaliteit kunnen garanderen voor hun landen. Dat voor hun mensen, en dat is ook een onderwerp dat het statuut van het Koninkrijk waarborgt. Het feit dat wij binnen het statuut hebben geregeld dat defensie een koninkrijksaangelegenheid is, dat de buitenlandse betrekking met al die ambassades een koninkrijksaangelegenheid is, dat de nationaliteit een koninkrijksaangelegenheid is, dat de rechtszekerheid gewaarborgd wordt met de Hoge Raad. Dat zijn allemaal elementen van erkenning dat voor kleine landen soms een bredere inbedding de nodige waarborg en garantie levert, opdat ook rechtszekerheid, defensie, territoriale integriteit en economische kansen beter gewaarborgd worden. En wij erkennen ook vandaag in deze Koninkrijksconferentie dat we misschien ook andere onderwerpen hebben waar deze inbedding in verwerkt kan worden. We hebben gezien in het verleden dat het Koninkrijk ook gezamenlijk heeft onderkend, bijvoorbeeld dat de bescherming van onze kustgebieden beter gezamenlijk kan gebeuren, zoals we dat ook in de kustwacht hebben geregeld. Zo zien we ook dat misschien in de toekomst er andere onderwerpen zijn waarvan wij denken, dit kunnen we samen doen. En een mooi onderwerp die wij al vandaag misschien een beetje als een voorschot op dat SIDS-idee is de bescherming van kinderrechten binnen het Koninkrijk. Wij hebben vandaag heel duidelijk afgesproken dat wij het zien als iets dat we gezamenlijk kunnen doen. Ieder land heeft daarin expertise. Die expertise kunnen we delen. Nederland heeft ook een speciale bijdrage geleverd vandaag met een presentatie van een expert van UNICEF die ons ook heel goede ideeën heeft gegeven over hoe we een betere inhoud kunnen geven aan het verzekeren van onze kinderrechten. Wij doen het in vergelijking met vele landen redelijk goed. Daar kunnen we ook trots op zijn. Maar er is veel ruimte voor vooruitgang om ieder kind de nodige levenskwaliteit en jeugd te kunnen garanderen. En dat is een duidelijke conclusie die wij vandaag hebben getrokken, met ook een duidelijke betrokkenheid van ieder land met de kinderen van de andere landen. En dat is toch een van de punten die aangeven in welke sfeer vandaag de Koninkrijksconferentie heeft plaatsgevonden. Met veel medeleven en veel betrokkenheid van ieder land voor het welzijn van de burgers van de andere landen. We hebben ook vandaag de werkgroeprapportages doorgenomen over verschillende onderwerpen. En daar is er ook op de grote punten overeenstemming. Op andere punten dat wij nog niet overeenstemming hebben, hebben wij die geagendeerd voor de volgende Koninkrijksconferentie. En we moeten zeggen dat de punten die wij vandaag samen hebben kunnen bespreken, niet alleen maar de resultaten van het overleg zeer aanmoedigend zijn, maar ook de sfeer waarbinnen het heeft plaatsgevonden en ook het feit dat wij hebben kunnen constateren, zoals ik vanmorgen ook zei, onderwerpen die vroeger zeker meer in het droomland waren van
samenwerking binnen het Koninkrijk, over hoe gaan we de economie samenpakken, hoe kijken we naar de sociale omstandigheden van ieder land en wat kunnen we voor elkaar betekenen, hoe kunnen we de cohesie binnen het Koninkrijk versterken en hoe kunnen we de burgers dichter bij elkaar brengen. Een totaal andere sfeer dan een enkele jaren geleden, waar er eerst een discussie van bijna 8 uur was of we überhaupt in het Koninkrijk wouden blijven. Dus we moeten blij zijn. Ik ben persoonlijk zelf zeer verheugd. Ik heb andere tijden meegemaakt dat ik toch voelde een beetje als een roepende in de woestijn te zijn voor het gedachte alleen van gemeenschappelijke doelstellingen, samen dingen uitzoeken en ook die lijnen samen uitzetten, opdat we alle krachten die er zijn in het Koninkrijk kunnen gebruiken. En vandaag hebben Curaçao, Nederland, Sint Maarten en Aruba een bijzondere bijdrage geleverd aan deze nieuwe elan in het Koninkrijk. En daar ben ik bijzonder blij om. En ik ben ook zeer trots dat het onder de voorzitterschap van Aruba heeft mogen plaatsvinden. En met die positivisme dragen we het ook over voor de volgende Koninkrijksconferentie aan premier Asjes. En we willen alle partners bedanken, de heer Erskine als de woordvoerder voor Aruba en delegatieleider, de nodige standpunten van elk land zijn ook heel goed verwoord door de woordvoerders en daaruit zijn ook goede resultaten gekomen. Premier-collega Westcott, hartelijk dank ook voor de bijdrage van Sint Maarten. Sint Maarten is misschien wel tegelijkertijd als Curaçao geboren, maar ook vanwege de bevolkingsaantal en het feit dat veel van die landsdiensten eigenlijk vroeger op Curaçao gevestigd waren, had natuurlijk Curaçao een stukje voorsprong in het voorbereiding op het land zijn. Desalniettemin kunnen wij zien dat Sint Maarten elke dag weer een zeer zelfstandige en vastberaden stap maakt in de invulling van hun positie als autonome land binnen het Koninkrijk. En we willen ook hierbij zetten dat Sint Maarten altijd kan rekenen op de steun van Aruba. Curaçao, heer Asjes, ik wil iets persoonlijks zeggen. Ik heb andere momenten meegemaakt in het Koninkrijksoverleg tussen de landen in het Koninkrijk en de positivisme en de positieve houding en grondhouding die u toont ten aanzien van het Koninkrijk en om daar een constructieve invulling aan te geven, is zeker een verademing en dat is een enorme bijdrage voor nieuwe richting voor het Koninkrijk met de betrokkenheid van alle delen van het Koninkrijk. En ik wil u daar ook zeer persoonlijk voor bedanken. Ten slotte, onze grootste partner binnen het Koninkrijk Nederland, vertegenwoordigd door onze minister van Koninkrijkse Relaties, minister Plasterk. We hebben u leren kennen gedurende de laatste jaren als onze minister. Altijd open, met een groot gevoel voor het zoeken naar de harmonie en ook kijken naar de argumenten van alle kanten. Dat waarderen we zeer en we hebben vandaag ook kunnen zien hoe Nederland bijvoorbeeld op het onderwerp van kinderrecht onder leiding van de heer Plasterk ons enorm ook heeft gesteund en ook geïnspireerd op een onderwerp dat zeer zeker veel aandacht vergt. Koninkrijk kan alleen maar verder opgebouwd worden wanneer er dit soort goedwil is tussen ook de leiders van de diverse landen van het Koninkrijk en met de positieve en zeer betrokken persoonlijkheid van de heer Plasterk in alles wat wij doen voor alle delen van het Koninkrijk en het medeleven en het gevoel van solidariteit met elke burger van het Koninkrijk als die in Nederland is of op Aruba of de BES-eilanden. Die is zeer nadrukkelijk aanwezig
En dat waarderen we. Dus we zijn bijzonder blij en verheugd dat wij een Koninkrijksconferentie hebben kunnen beëindigen vandaag met zoveel positieve punten en zulke constructieve afspraken die een duidelijke weg banen naar een sterke toekomst voor het Koninkrijk. Masha dank. De Plasterk. Dames en heren, ik zal het kort houden, want dit was een uitstekende samenvatting van wat we vandaag besproken hebben. Ik wil onze voorzitter nog danken voor het uitstekende voorzitten en sowieso Aruba voor de gastvrijheid. We hebben natuurlijk, ik ben 1 dag in Aruba en ik heb die geheel in een ondergrondse bunker doorgebracht. Maar bij andere gelegenheid hoop ik ook weer alle andere schoonheid van Aruba te mogen ervaren. Ik vond het een hele vruchtbare dag, waarbij 4 autonome landen binnen het verband van het Koninkrijk met respect met elkaar omgaan en proberen om in een staatkundige situatie die natuurlijk, als je naar de wereldkaart kijkt, niemand ooit zomaar bedacht zou hebben, maar die door de geschiedenis is ontstaan. Met 1 land aan de ene kant van de oceaan, 3 landen aan de andere kant van de oceaan, maar ook nog weer 3 eilanden die dan bij dat andere land horen en die dan ook nog eens over de bovenwinden en benedenwinden zijn verdeeld. Het is een complexe situatie die ook nog niet zo lang bestaat. Maar we merken ook vandaag dat die 4 landen samen kijken van hoe kunnen we nou zorgen dat het leven voor de mensen in het Koninkrijk beter wordt. En met dat uitgangspunt, natuurlijk begint dat met een goede economie. Dus zoals onze minister-president dat bij zijn bezoek verwoordde, samen geld verdienen. Nou, dat is een heel goed uitgangspunt, want we hebben die groei, die hebben we nodig. Een belangrijk onderwerp ook vandaag waar we goede afspraken over gemaakt hebben. Maar uiteindelijk kan zo'n koninkrijk alleen maar de weg naar de toekomst vinden wanneer daarnaast natuurlijk ook nog andere doelstellingen zijn. En ik ga ze hier niet samenvatten, maar het komt erop neer dat je toch het gevoel van lotsverbondenheid hebt en het gevoel van samenverantwoordelijkheid. En dat blijkt dan vooral bijvoorbeeld bij zo'n onderwerp als kinderrechten, waarbij je ook zegt, ja, los van hoe nou precies de statelijke verbanden zijn. Maar het mag natuurlijk niet zo zijn dat in het Koninkrijk kinderen geen veilige jeugd kunnen vinden of geen goede jeugd kunnen vinden. En dat is toch een gemeenschappelijke verantwoordelijkheid die we voelen, waarbij we dan ook van elkaar kunnen leren, best practices met elkaar kunnen delen, die verantwoordelijkheid samen kunnen oppakken. Dus we hebben besloten om een taskforce in te stellen. En in wat er in het voortraject was besproken was nog het idee van die taskforce gaat binnen een jaar rapporteren. Maar tijdens de conferentie vandaag bleek dat eigenlijk de landen zeiden, ja, dat is onvoldoende urgentie, we willen dat eerder, we willen binnen een paar maanden een concreet actieplan van hoe we dat probleem nu in gezamenlijkheid gaan aanpakken. En zo hebben we het nu ook op papier gezet. Dus ik vind het een mooi voorbeeld van een manier waarop we proberen met elkaar samen op te trekken en het leven voor mensen en natuurlijk vooral voor de generaties na ons weer beter te maken. Dus ik kijk met warme gevoelens terug op vandaag en met veel verwachting uit naar de uitwerking van de plannen die we nu met z'n allen gaan aanbrengen. En over een jaar dan zullen we kijken hoe ver we gekomen zijn en dan gaan we onder het voorzitterschap van Curaçao de volgende Koninkrijksconferentie houden. Dank voor uw interesse. Ja, goedenavond inmiddels. Ten eerste dank aan de delegatieleiders, de overige delegatieleiders, voor de positieve sfeer, de constructieve houding en de goede resultaten die geboekt zijn. Allemaal onder het leiderschap en voorzitterschap van collega Mike Eeman. En dank ook voor de gastvrijheid van Aruba. Het is altijd heel plezierig om op Aruba te zijn. Wij zijn als Curaçao zeer tevreden met deze productieve, effectieve en vooral positieve dag, conferentie en ook afspraken die gemaakt zijn. De resultaten die spreken voor zich. Voorzitter Eeman heeft net uitgebreid is hij daarop ingegaan. Wat voor ons in ieder geval tot grote tevredenheid leidt, zijn met name de afspraken op het gebied van economische samenwerking, kinderrechten. Dat zijn gemeenschappelijke zaken die in het belang van ons alle gemeenschappen zijn. Daar zijn duidelijk win-win, wederzijdse voordelen te behalen en daar tekent Curaçao altijd voor. Wij hebben als Curaçao het mandaat, de regering van Curaçao heeft het mandaat en de wens vanaf het begin
uitgesproken. Dat was op 10 juni 2013, mijn eerste officiële werkdag, ook hier op Aruba, tijdens het Koninkrijksberaad, dat wij constructieve relaties wensen met de overige partners in het Koninkrijk, met de regio als geheel en alle landen in de wereld die met ons samen willen werken. En samenwerking is heel belangrijk. Samenwerking in het belang van onze gemeenschappen. En wij geloven als Curaçao dat we vandaag gezamenlijk met onze partners in het Koninkrijk een belangrijke bijdrage hebben mogen leveren aan de vooruitgang van onze landen, de vooruitgang van het welzijn van onze gemeenschappen. Wat belangrijk is dat wij ook hebben afgesproken dat Curaçao in deze, al zijnde de eerstvolgende locatie waar de Koninkrijksconferentie volgend jaar zal plaatsvinden, dat Curaçao tevens de secretariaatsfunctie van de conferentie op zich neemt, wat ook inhoudt een soort coördinerende rol samen met de andere landen om erop toe te zien dat de voortgang van de gemaakte afspraken, dat we ons daar ook aan houden, aan de afspraken, de deadlines, de planning enzovoort. En dat is weer een duidelijke vooruitgang voor wat betreft de Koninkrijksconferentie. En Curaçao zal die rol dan ook met alle voortvarendheid en alle effectiviteit op zich nemen, natuurlijk in overleg met Aruba, Nederland en ook Sint Maarten. Wij zijn zeer tevreden met de resultaten en wij kijken uit naar nog meer positieve en effectieve en constructieve samenwerking. Dank u. Minister-president Asjes, minister-president Sarah Westcott. Dank u wel, meneer de voorzitter, en goedenavond allemaal. Ook ik wil beamen dat wij een vruchtbare dag achter de rug hebben. Een vruchtbare Koninkrijksconferentie. En daarvoor onze dank, de dank namens de delegatie van Sint Maarten aan alle delegaties. Dat betekent dus de 4 delegaties van het Koninkrijk. En heel in het bijzonder aan onze gastland en de voorzitter, premier Mike Eeman. En natuurlijk de gastvrijheid van het land Aruba als zodanig. We hadden niets anders verwacht. Dat zijn we nu inmiddels gewend. En de onderwerpen die zijn toegelicht door de voorzitter, zoals die zijn besproken. De laatste Koninkrijksconferentie, de eerste en ook de laatste tot deze, is van 2011. Sindsdien zijn er verschillende ontwikkelingen in alle delen van het Koninkrijk geweest. Het Koninkrijk is dynamisch. Wij hebben tijdens de conferentie van vandaag kunnen spreken over de onderwerpen die in 2011 werden behandeld. De voorstellen en conclusies die zijn gemaakt door de 4 verschillende werkgroepen over die onderwerpen. Maar vooral ook de onderwerpen die voor deze conferentie waren aangedragen. Dat is het dynamisch van het Koninkrijk. We hebben ook daarover kunnen praten. Natuurlijk was het punt, zoals ook door de eerdere sprekers naar voren gebracht, over de kinderrechten. Dat is voor alle landen van het Koninkrijk een belangrijk punt. De jeugd is de toekomst van de landen en zodanig de toekomst van het Koninkrijk. Nogmaals, ik heb zeker en de andere leden van de delegatie van Sint Maarten hebben de discussies vandaag als zeer positief ervaren. Wij hebben met de afspraken zoals die gemaakt zijn over de voortgang van wat we vandaag zijn overeengekomen. We geloven dat de afspraak daarover zal garanderen dat de volgende Koninkrijksconferentie inderdaad over een jaar kan plaatsvinden. En zoals ook reeds is gezegd, dat zal op Curaçao plaatsvinden. Over de voortgang zal Curaçao de bewaking voeren. En nogmaals, rest mij nog te melden dat wij ontzettend dankbaar zijn voor de gesprekken, de sfeer waarin die gevoerd zijn. En dat ook wij uitkijken naar de voortgang
over de onderwerpen die voor alle partners in het Koninkrijk belangrijk zijn. Ik ben er zeker van dat tussen nu en de volgende Koninkrijksconferentie andere onderwerpen op zullen komen waarover wij het zullen moeten gaan hebben. Maar nogmaals, dat is het dynamisch van het Koninkrijk. En ik wil vooral de delegatieleiders ook bedanken voor hun bijdrage in de conferentie. En nogmaals, op deze voet zie ik met hoop de toekomst van het Koninkrijk tegemoet. Minister Erskine. Meneer de voorzitter, leden van de pers, ik wil ook alle delegaties bedanken voor de positieve houding waarmee deze conferentie heeft plaatsgevonden. Ik denk dat het voor de leden van de pers duidelijk is wanneer alle toespraken worden gehoord, alle uitleg wordt gegeven door alle delegaties over de manier waarop deze conferentie heeft plaatsgevonden. Iedereen ziet het voordeel van het Koninkrijk, ziet het Koninkrijk en de toekomst van het Koninkrijk ook positief tegemoet. Ik denk dat we daar, persoonlijk wil ik daar ook de voorzitter van de conferentie voor bedanken. Ook voor zijn persoonlijke inzet. Niet alleen maar vandaag tijdens deze conferentie, maar ook om dat positieve van het Koninkrijk uit te dragen. Ook wanneer het misschien niet zo vanzelfsprekend was als vandaag en in de afgelopen tijd. En dat is ook iets wat we vandaag ook meerdere keren naar voren hebben gebracht. Dat de positieve manier van werken die er op dit moment is in het Koninkrijk niet iets is wat vanzelfsprekend is. Niet altijd zo is geweest. En dat we ook met name moeten werken aan het zorg dragen dat wanneer deze verhoudingen misschien niet op dezelfde positieve manier zijn als vandaag, dat we ook dan de toekomst van het Koninkrijk garanderen en ook waarborgen inbouwen om verder te kunnen gaan met elkaar. En daarbij nogmaals is cohesie binnen het Koninkrijk, dat agendapunt wat door Aruba is besproken, is een hele belangrijke daarin. Want het gaat niet alleen maar over de regeringen binnen het Koninkrijk, maar het gaat ook over de mensen binnen het Koninkrijk. Dat zijn goede verstandhouding met elkaar. Maatschappelijke organisaties, dat zijn hele belangrijke thema's. Het klinkt op dit moment misschien een beetje wollig, cohesie binnen het Koninkrijk, maar het zijn hele belangrijke thema's om ook nogmaals de toekomst van het Koninkrijk te garanderen op momenten dat het niet zo vanzelfsprekend is dat de politici op deze positieve manier met elkaar van gedachten wisselen. Een ander thema wat we ook hebben besproken is de geschillenregeling binnen het Koninkrijk. Ook een belangrijke waarborg om binnen het Koninkrijk te garanderen dat wanneer er verschillen van mening zijn, dat we toch op een positieve manier verder kunnen gaan op andere zaken waar we overeenstemming over hebben. Op dit moment zijn we er nog niet uit over de geschillenregeling, over de uitwerking van een geschillenregeling. Maar het is wel iets wat we blijven bespreken binnen het Koninkrijk. Nogmaals, Aruba vindt het Koninkrijk heel erg belangrijk. We zien de meerwaarde van het Koninkrijk en we zullen er ook alles aan blijven doen om dit uit te dragen. En nogmaals, mijn persoonlijke dank ook aan de voorzitter om hier heel veel energie in te steken. Het is ook, nogmaals, waar gaat het om? Het gaat uiteindelijk om de burgers van het Koninkrijk. En de burgers van het Koninkrijk zijn gediend met de goede verstandhoudingen binnen het Koninkrijk en om de duurzaamheid van het Koninkrijk ook op lange termijn te garanderen. Als we kijken naar de situatie van de landen binnen het Koninkrijk, niet alleen maar Nederland, maar ook Curaçao, Aruba, Sint Maarten, de BES-eilanden, dan zie je dat de kwaliteit van het leven van alle burgers van het Koninkrijk verre boven datgene is wat in de wereld normaal is.
Aruba, Curaçao, Sint Maarten en de BES-eilanden kennen een van de grootste welvaarten van de hele Caribisch gebied in Latijns-Amerika. En Aruba is ervan overtuigd dat het feit dat we onderdeel van het Koninkrijk zijn, daar een belangrijke bijdrage aan heeft geleverd. Uiteraard ook het feit dat alle landen en alle burgers en ook in deze deel van het Koninkrijk zich daarvoor hard inzetten. Nogmaals, we hebben hele verschillende punten besproken. Economische samenwerking. Ik denk toch één punt nogmaals die ook naar voren is gebracht. De rechten van het kind. De ambitie die vandaag is vastgesteld gaat ver. Het is niet zomaar een taskforce. We hebben ook als landen binnen het Koninkrijk vastgesteld dat de conferentie vindt dat elk kind van het Koninkrijk recht heeft op een goede jeugd, zoals beoogd met het internationaal verdrag inzake de rechten van het kind. En de conferentie acht het noodzakelijk dat daarbij alle relevante sectoren van de maatschappij worden betrokken. En dat geeft natuurlijk een grote verantwoordelijkheid ook aan alle landen binnen het Koninkrijk om hier hard aan te werken en te zorgen dat dit ook zodanig is zoals we dat hebben afgesproken met elkaar en ook vastgelegd is in de verdragen. En nogmaals, dank aan alle delegatieleiders en aan onze voorzitter van de conferentie voor de positieve houding die we nu en hopelijk ook in de toekomst blijven behouden binnen het Koninkrijk.